Steps, I love you. Edward Mayo, hoe gaan het met jou? Als jij jou rijdt daarboven, kijk jij nou af van boven? Hoe kon ik je verloren? Ik heb gegloeid dat het gaat beter raak. Dus die tweede keer wat dit gebeurt. Daniel sy mis jou en Nike toe. Nathan Soul standing tough, nee, dat is mijn bro. McNeil toe, Anna bro, jaren opa. We all miss you. We all miss you. My dad and you were in the room when we spoke about the things that the Lord could only do. And Betty too, she misses you. Yara opa, we all miss you. Stefan zoek en Dola too. En Raiden still standing tough, nah, hij is my bro. En Keenan ook, hij heeft een ander look, a lekker look. Yara opa, we all miss you. We all miss you.